We zijn op dit moment op Blauwe Zoom bij de tuk-tuk verhuur. Wat is een tuk-tuk precies? Nou, een tuk-tuk is eigenlijk een driewielertje. Ze komen origineel eigenlijk, de meeste mensen denken dat die uit Thailand komt, maar van origine komen ze eigenlijk uit Italië. Dit zijn ook Italiaanse tuk-tukjes. Die worden door een Nederlandse importeur hier in Nederland gebracht. En ja, de verhuur is eigenlijk ontstaan door een geintje. We hadden eerst één tukje en de buren die vonden het leuk om dat nou juist een keer een stukje mee te rijden. En toen kwamen er nog meer buren die wilden ook rijden. En toen is er nog eens een keer één aangeschaft. En nu hebben we een loods met 14 tukjes erin. En er komt al heel onze routes. Wat voor routes kiest al gedaan? We hebben verschillende routes hier. We hebben voornamelijk het rondje om het Lauwersmeer heen. Dat is je gaat een stuk door de provincie Groningen en dan kom je via Friesland weer terug. De route is zo uitgestippeld dat we dus alle bezienswaardigheden daarin in hebben vermeld. En dat ze nou ja, overal even rustig kunnen stoppen, kijken. Een bakje koffie onderweg kunnen drinken of eventueel lunchen. Of dat ze een picknickmand van ons meenemen. We hebben een rondje Friesland, dat je Friesland gaat ontdekken, Groningen kunnen ze ontdekken. En we hebben nog een verkorte versie van de route om het Lauwersmeer heen, om het natuurpark. En waar huren de tuk-tuks vooral? Nou, degene die ze huren, dat is heel breed. Voornamelijk bedrijfsfeesten wordt er veel gebruik van gemaakt. Vrijgezellenfeestjes, familiefeesten. In deze periode natuurlijk ook wel veel toeristen die er komen. En dat is eigenlijk wel een beetje degene die dat allemaal doen. Ja. En nou in de coronacrisis, hoe pak je het dan met de tuk-tuk verhuur? Nou ja, de coronacrisis is natuurlijk voor ons alleen maar voor gezinnen nog te doen. Dus mensen die uit één huishouding komen, die kunnen op dit moment een tuk huren. Het kan eventueel nog met een spatscherm ervoor dat er 2 huishoudingen zijn. Maar dat is wel een beetje puzzelen wat we moeten doen. Maar in deze periode worden ze eigenlijk voornamelijk aan gezinnen verhuurd die uit één huishouding komen. En wat is vaak de reactie van de meesten dat ze in de tuk-tuk voet mee west? De reactie is nou eigenlijk altijd positief. Het is natuurlijk een best een leuke bezienswaardigheid zoals je rondrijdt. Je krijgt best wel veel aandacht, maar het enthousiasme wat mensen hebben die is gewoon echt enorm. En ik heb er nog nooit iemand gehad die chagrijnig was, zelfs niet als het regende. Dus alleen maar positief. Ja, vreselijk leuk om te doen. Ja, superleuke ervaring. Ik heb een mooie dagje rijden met het hele gezin. Het gezin hebben we nu al afgezet, maar we hebben er een hele dag mooi leuk van gemaakt. Lekker tour door Groningen, door Friesland. Dat kroegjes bezoeken, terrasjes bezoeken. Heerlijk. Lekker relaxed. En als laatste vraag, hoe het kennen tuk-tuks? Een tukje die rijdt als hij op volle snelheid is toch nog wel 45 km per uur. Ja, dus best wel snel. En wat we dat een proberen? Ik wil die uitdaging met jou wel uitgaan, ja?